Hallo allemaal. Vandaag wil ik jullie deze kaart laten zien. En ik wil even stap voor stap uitleggen hoe ik de kaart heb opgebouwd. De basis van de kaart is een vel papier van 14,5 bij 14,5 en één slag kleiner van 14 bij 14. Ik heb gebruik gemaakt van het papier van Studio Light, de Shabby Chic serie. En dat is een serie die mooi past bij de plaatjes van Studio Light. Om het frame in je kaart te krijgen, heb ik gebruik gemaakt van een stans van Creative Expressions. En dat is een harte rand. En dat zijn twee stansen. En als je hem op deze manier door je machine heen haalt, dan stans je een hele mooie rand uit. Die je weer perfect kunt gebruiken als achtergrond of te verwerken op je kaarten voor project. Maar haal je de rand eraf en gebruik je alleen het binnendeel, dan krijg je het effect wat ik wil laten zien op mijn kaart. Wat je doet is de stans op het papier plaatsen waar jij hem wil hebben met niet-permanent plakband. Dan haal je hem door je machine heen en dat doe je nogmaals en dat doe je aan de bovenkant. Ook hier weer met een stukje niet-permanent plakband zodat de stans niet verschuift, want dat zou zonde zijn. En als je dat door de machine zo haalt, dan ziet hij er vervolgens zo uit. Als je hem dan op een papiertje plakt die wat donkerder is, dan springt hij al echt naar voren. Ik beinkt altijd nog even de randjes. En om nu alleen een plaatje erop te plakken vond ik wat saai. Dus om hem net even iets meer dimensie te geven, heb ik gebruik gemaakt van de stempel van Creative Expressions. Die heb ik beinkt met Versamark. Dat is een transparante stempelinkt. Maar als je daarmee werkt op je papier, dan wordt hij iets donkerder. Heel subtiel. Dat wil ik graag even laten zien. Dus ik pak even een simpel velletje eronder. Beïnkt de stempel. Zoals je ook ziet, je ziet niks van de stempelinkt. Maar op het moment dat je hem plaatst op je papier. Even goed aandrukken. Dan zie je al dat hij al iets donkerder stempelt. Ik hou er wel van als het niet zo heel nadrukkelijk aanwezig is. Ik doe datzelfde nog even aan de zijkant van de kaart. Het komt allemaal niet zo precies hoor. En dan ziet dat er vervolgens zo uit. En het enige wat je dan nog doet, is hem even vastplakken met dubbelzijdig tape aan de achterkant. En dat komt omdat je dan wat ophoogt. En als je hem ophoogt, ik hoop dat jullie dat kunnen zien op mijn voorbeeld, dan komt hij er net wat dieper op te liggen. Het geeft net een iets mooier effect. Dan pak je de plaatjes. Ik heb natuurlijk niet dezelfde, dus ik heb even een ander plaatje geplakt. Komt ook uit de Shabby Chic serie van Studio Light. Dat matcht alweer altijd weer mooi met je papier. En de tekst. En de tekst heb ik gemaakt met ook een stempelset van Creative Expression. Er zitten drie stansjes in met tekstjes voor heel veel mogelijkheden te gebruiken. Die heb ik erop geplakt. Plaatje erbij. En voor de rest kun je hem natuurlijk afwerken zoals jij dat wil. Deze komen allemaal uit hetzelfde vel, dus dat past altijd wel leuk bij elkaar. En dan heb je eigenlijk in een handomdraai een hele mooie, chique, nette kaart. Ik hoop dat jullie het weer een leuke video vonden. En ik hoop dat ik jullie snel weer zie bij de volgende video. Oké, bedankt. Doei doei.